just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. Hey. Hi, lieve tatties! Hele goedemorgen. Goedemorgen! Dag, lieve tatties. Goedemorgen! Hi! Hi! Mijn naam is Sergio. Ik ben Rebe. Ik ben Jessie Silver. Ik ben Jessie Silver. Oké, okay, nou ineens verleden lopen dan. Hi. Ja. Ja. Hi. Schatje. Ja, wij zijn weer lekker begonnen met onze ochtendroutine. En dat is tegenwoordig een beetje muziek, want daar wordt hij helemaal vrolijk van. Super vrolijk van, echt hartstikke leuk. En wat hij ook heel erg leuk vindt is van de tafel op de bank te springen. Ja. Dat vinden wij op zich ook wel erg leuk om te zien. Alleen... We moeten daar wel leren dat hij dat alleen thuis mag. En als er niks op staat en niet bij een ander. Ook dat, ja, dat allemaal dus. Maar ik denk dat hij net een keer een beetje te hard gesprongen is, want hij gaat... Gaat nu zitten. Hij doet het iets voordeliger, maar hij komt zo meteen gewoon met zijn hoofd naar beneden natuurlijk. Goed zo. Ja. En dan? En dan? Ga je dan zo of ga je draaien? Wat ga je doen? Ik ga dit keer gewoon rechtop? Ja, oké. Okay. Hop, ja, dit was de hele voorzichtige versie. Ja, het was eerst gewoon... Wap. Ik kom je pakken, hè? Ik kan springen, hè? 1, 2... Het is wel typische kleine, want ja, iets wat langer dan 5 minuten duurt, dan is ze alweer klaar mee. Hoewel, dat dansen vindt hij wel erg leuk. Nee. Ja, dat vindt hij dus ook heel erg leuk tegenwoordig. Nee, niet in het water. Nee, zelfs Jessie Silver in de hondenbak. En achter in de keuken vindt hij ook heel erg leuk. Nee, ook niet in het water, liefie. Kom, gaan we daar spelen. Maar nu mag ik hem eventjes aan jou geven, maar okay. Dat is natuurlijk niet te doen, niet in combinatie okay. Met Jessie Silver die rondloopt. Nee! Dankjewel, zet maar daar neer. Oké, top, doei! Ga op je auto, op je fiets. Komt hij aan met die andere schoenen natuurlijk. Nou, we doen het even snel. René heeft laten zien dat ze een app dus gekocht heeft bij een personal trainer. En daar staan recepten in. En die zijn verantwoord voor ons en afgebroken en dergelijke. Helemaal niet druk of zo. En ik ga vandaag voor de eerste keer een gerechtje daarvan maken. En dat is een snelle kwarktaart. Daarvoor hebben we ziet nodig... er heel lekker uit. Ja. Daarvoor hebben we nodig... Heb jij een mooie neuspiercing? Ja, ga je nou aan mij doen? Ja. Irritant. Ja. Ik vind het wel speels. Ik vind het heel leuk. Ja. Ja, want dat is dus gewoon echt heel erg leuk om te doen. Daarvoor hebben we nodig kaneel. Ja, lekker. Philadelphia Light. Kwark. Ronde gaat zich er ook even mee bemoeien. Welkom in huis, Politie van Ginkel. Ja! Dus daarvoor hebben we nodig Franse kwark. Magere Franse kwark. Hebben we dat nodig? En honing. En eieren. Ja, en dat gaan we dus. Dat gaan we mengen en zo. Is ook niet eiwitpoeder? Nee, geen eiwitpoeder. Oh. Zei ik eiwitpoeder? Nee, je zei eieren. Dat niet in het recept. Oh, bijna een leuk piercing in huis, toch? Mocho! Oh, de honden moeten nog plassen. Oh, en waarom heb je dat nog niet gedaan? Er staat iemand op de tafel. Maar we gaan dus de Philadelphia gaan we verwarmen in de magnetron een klein beetje. Dan meng ik de Philadelphia Light met eieren, kaneel en honing en kwark met een vork.
Tot een smeuïg geheel. Doe dit in een kom. En mengsel voor ongeveer. Doe de kom met een mengsel voor ongeveer 90 seconden in de magnetron. Het mengsel mag niet langer vloeibaar zijn, maar wel een zacht midden hebben. Verwarm eventueel nog 30 tot 60 seconden totdat je dit bereikt hebt. En laat in de koelkast ongeveer 30 minuten afkoelen of eet het direct. Ik denk als je het direct eet, dan als het in de koelkast heeft gestaan, is het wat opgestijfd. Dus dat, ja, is wel wat lekkerder zijn. Dat is wel wat lekkerder. Oké, dat gaan we dus even doen. Toppie, ik geef hem aan jou en dan ga ik even de honden uitlaten. Nu lekker smeuig, terwijl René een hele leuke video aan het maken is. In de magnetron, dat is 500 of 750. Nou ja, dat doen we dan maar. Voor 90 seconden. Dit is iets te veel. We zijn om iets eerder eruit. En dan gaan we zo meteen kijken. Ja, het resultaat. Hij is klaar, schat. Wil je hem warm hebben of wil je hem in de koelkast? That's the question. Ja, weet ik niet. Maar ik heb niet het idee dat hij nu dan echt heel puft is. Maar wat? Puft. Beetje luchtig. Ja. Kwaliteit is niet per se heel luchtig, hè? Kwaliteit is juist vrij vast. Ja, maar ik bedoel dat ik het gevoel heb dat hij juist nog niet zo. Dit is een beetje vloeibaar. Ik denk dat hij nog wat langer. Nee, dit is niet. Nee, hij moet niet langer, want hij gaat al 3 minuten in of zo. Het staat 90 seconden, dus. Oké. Het ziet er wel lekker uit. Ja. Ja, dan moet ik ook gewoon een stukje proeven en dan bepalen. Dat kan ook. Kan ook. Oh, dit stukje is wel zeker wel. Nou, we hebben vandaag trappen gelopen. We hebben vandaag trappen gelopen. 5 keer weer van 0 naar verdieping 10 of zo? Nee, 12. We hebben 12 verdiepingen. Ja, ja, en dat 5 keer. Dus we zijn weer goed bezig geweest. Yeah. En ik heb nu ook een app die voor mij uitrekent hoeveel ik mag hebben. En dan kan ik gewoon kiezen wat ik wil. En dan rekent hij helemaal uit hoeveel ik daar dan van mag hebben om aan mijn targets te voldoen. En we mogen ook nog iets voor het slapen gaan. Dus we hebben vandaag gekozen voor de... Even kijken, hoe noemt hij het? Eiwitrijke chocopasta wafels. Dat klinkt lekker. En dat moet er dan zo ongeveer uit komen te zien. Vet over de nek van ik ook. Yes. Dus de kok in huis die gaat er weer mee aan de slag. Ik ga weer mijn best doen. We hebben in ieder geval nodig Philadelphia Light. We hebben rijstwafels, als ik te snel ga niet zeggen. Lekker cacao. Honing. En eiwitpoeder. Mm-hmm. En het zou in 3 minuten klaar moeten zijn. Dus, mag je opschieten? Nou ja, ik denk vanaf de bereiding. Dus we doen eerst even alle ingrediënten in een bak doen. Ja, en de hoeveelheid waarin wij het gaan maken zouden 197 calorieën zijn. En ja. Hoeveel wafels mogen we dan? 3. 3 wafels daarvan. Oké. Oh nee, ja, dat weet ik niet. Hoe werkt dat?
Ik weet niet hoeveel je mag. Nee, één portie is één rijstwafel. En hier staat, vervang 3 rijstwafels door 1 boterham. Ja, maar dat betekent dus dat een boterham net zoveel zou zijn als 3 rijstwafels. Ja. Maar hij zegt 1 rijstwafel en dit is gebaseerd op wat ik mag hebben. Oh, dit is dit, dus dit is variabel, dit kan veranderen. Ja. Ja, oké. Okay. Ja, en als we hem zelf invoeren van wat we willen hebben, dan zie je ook verspringen. Dus telkens als je er iets bij doet, zie je dat hij dan ergens anders wat afhaalt aan de hoeveelheid. Oké, okay, oké. Okay. Nou ja, dan is het in dit geval dus keer 2 eetlepels. En, maar als ze dan zeggen een eetlepel, hè, ja, moet je dat dan niet afstrijken? Eetlepel. Ja, eetlepel. Die moest ik een beetje verwarmen. Ja, want dan mengt het inderdaad wat beter. Ik heb nu ongeveer 50 seconden erin gedaan. Ja. En toen 1 theelepel cacao. 2. 2/3 scoop. Nee. Dus dan maak ik hem gewoon op. Ja. Maar dit verkopen ze ook wel bij de Hoofdlied, denk ik. Want daar hebben we dat ook gedaan. Ja, bij de Hoofdlied was die... Oh nee, bij de Hoofdlied. Bij de Albert Heijn was die €50 de kilo. En bij Sportschaak was die €25 de kilo. Oh, oké. Okay. Dus dat vond ik nog wel een groot verschil. Ja. Halve eetlepel honing. Ik ben benieuwd of het lekker gaat smaken. Want meestal vind ik de dingen die dan gezonder zijn, weet je wel. Dan... is het gewoon net niet. Nee, ja. Je denkt gewoon nooit van, oh. Komt natuurlijk omdat alles wat echt lekker is, natuurlijk gewoon vol met suikers. Ja. Dat is waar. Ja, dit moet het dan zo'n beetje zijn. Oké. Okay. Een klein beetje water bij. Scheutje. En dan gaan we het rustig mengen. En de honing zit wel suiker. Dus dat zou wat smaak kunnen geven. En anders kunnen we er eventueel nog wat stevia aan doen. Zou het beetje bij beetje water toevoegen tot het een smeuïge pasta wordt. Het ziet er inderdaad wel uit als een mooi smeuïg geheel. Misschien wel veel zelfs voor 1 voor 2 rijstwafels. Ja. Ik denk dat ik er 2 pak. Jij moet er weer 2. Ja, maar Ruben die zei ook dat ik meer mag. Nee, hij zei dat jij anders mag. Dus meer. Jij weet niet hoeveel meer. Nee, ja, daar kan ik wel op ingaan, maar dan denk ik dat we een hele andere discussie hebben. Maar ja, het is dan ook mijn dieet en niet de jouwe. Dus... jij kan gewoon doen wat jij wil. Ik kan wel doen wat ik wil, maar ik doe al, al bijna 2 maanden toch zeer sympathiek met je mee. Ja. En niet alleen omdat ik het sympathiek mee wil doen, maar ook omdat ik gewoon wat zwembandjes kwijt wil raken. En nou, ik ben ook al wisselend. Alleen mijn cheetahs zijn iets heftiger, denk ik. Ja. Dus. Smeren die op. Gewoon lekker zo op. Zo mooi. Ja. Dit is inderdaad wel voldoende. En om het helemaal af te maken. Tje! Leggen bij met een plakje aardbei. Nou, voilà. Goed gedaan.
Dat is een lekker gezond snackje voor het slapen gaan. Ja, ja, snackje niet eens, het is gewoon onderdeel van je menu. Dus ja, mag je, sterker nog, dit moet je hebben. Dat is afgesproken. Ja. Oh. Nou, valt niet tegen. Deze is wel goed. Ja, het is niet de eerste keer, maar ik ben de video aan het editen en ik kom erachter dat we hem niet hebben afgesloten. Dus ik doe het maar even op deze manier. We hebben onwijs genoten van het kwarktaartje. Nou, ik tenminste, René vond hem moi, maar ja, het is gewoon een heel gezond alternatief. En de rijstwafel natuurlijk met Philadelphia en de cacao, die was wel heel erg lekker, erg smakelijk. En best prima om daar je dag mee af te sluiten. Dus die gaan we wel vaak maken, denk ik. Nou, als je dit weer een leuke video vond, doe dan een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren en het belletje aan te zetten, zodat je een melding krijgt als we weer een nieuwe video online zetten. En ja, er is maar nu niks anders te zeggen dan een hele fijne dag en een fijn weekend. En tot de volgende keer. En dankjewel voor het kijken. Ciao, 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 ciao.